De eerste wedstrijd won Nederland juster van Italië. Het is schitterend, het is zo'n wedstrijd als juster dat je in principe normaal gezien speel je voor een handjevol mensen, 20, 30 mensen. En juster zit er gewoon 400 of 400 mensen op de tribunes en achter het veld. Nou, dat is natuurlijk fantastisch, dat maakt jezelf volle bedden natuurlijk. En nu maakt het elke bekleed voor de volgende wedstrijd. Het is een mengeling van verschillende nationaliteiten in Frencher. What do you think of the atmosphere here in Holland, in Friesland? Yes, it's really good. All the teams are mixing very well, so it's a good friendly atmosphere. Nederland neemt het in de tweede wedstrijd op tegen Mexico. Grote kanshaver voor de titel. Ik vind het wel spannend. Ze zijn nou een moeilijke tegenstander, maar ik hoop dat ze het oprijden kunnen. Ik ben van Nederland natuurlijk, hè, van de Friesen ook. Maar ja, ik vind het gewoon een heel mooi geheel. Ja, want waar komen jullie bij? Jouweren? En speciaal naar het WK Keertsen. Ja. Maar we komen altijd wel bij Keertsen, hè? Het Moerenkeertsen is hier lang zo bekend net als het Frieske Keertsen. De Nederlandse bondscoach hoopt dat er verhoring in komt. Door dit soort internationale contacten ben we steeds via elkaar mooi het Moerenkeertsen. Ja, en uiteindelijk mag je ergens starten en dat gebeurt nou langzaam en meer. Ik hoop dat dit een hele boost houdt onder het Moerenkeertsen. Dat ik me eens kan denken van ja, maar dat is inderdaad wel een tweede sport waar we gewoon hele mooie spelen kunnen. What do you think? Who will win? I think Mexico, but I hope Hollanda. Nederland had de wedstrijd in Mexico verloren, maar is wel terug naar de achtste finales.